Beetje droogrit? Ja, hartstikke gezellig, Harry. Mooi. Hey, doe dit van. Maar pak hem wel. Hoi. Ja, dat kan. Heel lekker uit de licht. Zullen we die foto op inzetten of wil je dat doorzien houden? Krijg van die twee, jong. Ja. Is dat leuke mensen met Oeneline? Alleen maar leuke mensen. Oeneline? Ja. Oeneline? Ik wil visje, joh. Als het niet houden net. Ja, jong. Jongen, dat is hier al je... Als de boel ook net bedonderd er alleen maar die twee erop zetten. Je staat er niet eens die twee op, maar staan je. Dat krijg je niks bij, hè? Oh, ik denk dat ze heel wel vaak niet zeggen van... Hé, maar daar is dit geen... Nee, ik kom uit Friesland. Mijn mooie Friesland. Ja, wie short dat? Nee, sorry. Ja, wees. Maar je even goed ingaan. Zo. Ja, dat is wel leuk. Ja. Ja, prima. Ja, ik heb het even terug en dan wordt het noteerd. Oké. En de krik die laat u Ja. Van dezelfde trui, ja. Ja. Dus ik ben het werkelijk het leukste vinden van die twee. Ja. Dat is vogels. Ja. Van de wikkels. Ja, oké. Nou, schrijf die op, maar je weet er net nog 4 euro vers. Want ons een keer vandaag een trui aan. De Friesche tak 100 cd. Dus vandaar dat je jouw adres Nou, neemt. iets van de Ja. kast of de boeien. Nou, mooi. Wat Wat zin. Hoi. De wiese krijgt ik al in, die zei, mag ik wel het nummer 1, Grit Weersma maar het hinder. Ja. Ik zei, die had al zoveel stemmen gewoon, daar kan net meer bij, maar we zat hinder namens jou een wattel ontberen. Dus daar heb ik me belitten. Dit is mooi. Knopjes. Twares. We hebben staan. Een Frieske artiest. Anneke Douwen, Nienke Laverman. De Bonkeveert. Oké, en wil jij konsmaats op cd? Want dan schrijf je ook gegevens even op. En wat is het adres? Kind, heb je van de map hier? Ja, oké. Hey, hoe het waar? We gaan wel de van Dansen. Ja. Trein. G. Wiersma. En wat is jouw telefoon? Fries Hinder, zo groot en zwart. Ja, dit is eigenlijk wat ik denk. Ja, ze zet je het in om mee, maar dat is heel vaak niet, hè?